Kom eens! Studio Davis, hè? Of hebben wij hem... Wat denk je zelfs? Wat we te jaren begraven. Oh ja, flikker joh. Hé, dat is ook net een bekje in, broer, hè? Nou, kijk jullie dat beest nog in de stukjes? Nee. Ik neem hem mee, Fronken. Nou joh, best jong, Freek Vonk. Joh, kappen nou. Nou, kom op, jonkje, dan gaan we die kant op. Ronald! Deze kant op toch? Nee, dit is volle kwarten, kom op. Wacht je even. Net een vlug. Ronald! Ronald! Shit, klootzak. Oh, wie is weer bang, jonkje? Ronald! Kom dan. Verbissen! Joehoe! Broekpoeperke! Ronald!
Wie zo weet ik ben? Waar moest wezen? De Rietmaas. De kampeerborkerij. Het is ons vakantie, hè? Nee, ik werk hier daar van Simmer. Bij mijn oom en tante. Oké dan. Moet je er wel zo stekken? Dan komt daar aan zijn paard. Marit, het terras moet ik nog even aanrommen worden, hè? Voor wat opzitten, hè? Ik koest het paard wat fine, Poppy. Daar heb ik daar net voor nodig, hè. Waar is trouwens dat eekhoorntje van die? Pieter Rekker. Wat? Een derde niet? Het is dat ik beter weet, maar Soenja zei dat er een struiper in mijn bos zit. Ik heb eerst niet nog een stroep van. Wie er ik kind? Nee, volgens mij hier de gekke eekhoornziekte. Wist niet ik deed omdat ze hard binnen. Ik kan het mooi opzetten. Daarom moet ik hem meenemen. Nou, Ronald jong, bedankt. Oké. Van die help. En de rest redden wij u de komende week wel mooi, net die ook kerel. Hey. Hele protte willen. Ze nou dan tante Christel even helpen, want die is zo aangewezen als dat ze lang is. Ja. Handdoeken lezen in het depot. Piet Berg wordt het zo. Misschien er wel meer dan broekenkist voor die creep er in het bos. Oké. Vet. Ook op mijn plan zijn dit niet. Cool plan. Ja, en ik zei correct dat het spietig is dat de mensen net meer in de natuur leven kunnen. Volgens mij liep je de vierste volle mensen in de natuur. Al die vluchtelingen die terug Europa zwalkje. Die zouden wel graag ons willen, denk ik. En wist wat ik echt spietig vind? Dat er 14 meer mensen binnen die vluchtelingen helpen.